Door het loop van het semester besloot ik mijn individueel onderzoek op te splitsen in 4 delen. Ze lopen wel vaker door elkaar, maar ik vind het wel fijn om naar een ander te gaan wanneer ik vastzit. Sinds mijn grote zelfportretschilderij van vorig jaar ben ik heel veel gaan spelen met relatie tussen licht en donker in mijn beelden. Mijn tante leerde mij ooit een kleurtechniek waarbij je aan de hand van potloodssnippers vlakken op zeer zachte en bijna fluïde manier kunt inkleuren. Zij gebruikt het bijvoorbeeld voor rode wangen, maar zelf gebruik ik het voornamelijk voor planten. En soms voeg ik daar extra harde potloodlijntjes aan toe voor details. Deze techniek geeft een soort van sfeer of gloed aan een beeld en doet me ook denken aan het bekruiden van rechten met een op papier. Tijdens het boekproject heb ik ook een andere manier van kleuren gebruikt. Hoofdzakelijk stempelen met acrylic. De textuur die je krijgt is dan vaak wel grof. Een beetje zoals het krassen op een krijtbord. Maar hier geeft ook de gradatie van die kleuren, van het stempelen, een soort van meerwaarde in het beeld. Een soort gevoel of een sfeer, misschien zelfs een tikje echtheid in mijn boekje Years to Seconds en Second to Year. Maar ook kleurcyclussen vind ik echt fijn om te maken en bekijken. Zoals het eindwerk van waarnemingslessen en het resultaat van het winterlab. Allebei lijken op kleurbeelden, maar allebei ook in combinatie met een extra betekenis of verhaal. Dit is iets waar ik al mijn hele leven mee zit te worstelen. Mensen zijn zo moeilijke wezens, al genoeg om naar te kijken, maar nog meer om te portretteren, vind ik. Tijdens het beroepsvoorbereidend project raakte ik heel erg gefrustreerd dat ik nu nog steeds geen mensen kan tekenen, of al minstens karakters waar ik tevreden over was. Dat één beeldje van dat hoofdje met die spulletjes. In mijn individueel onderzoek wenste ik dus ook onderzoek doen op de vorm van minstens gezichten. Dat deed ik onder andere door foto's van mijn vriend na te tekenen. En toen ik met deze laatste eindelijk tevreden was, besloot ik naar iets anders over te stappen. Van het hoofdje uit het beroepsvoorbereidend project wenste ik een plantenpotje te maken. Liefst eentje voor mijn citroenplantje, maar daarvoor had ik niet genoeg klei. Ondanks een tekort aan klei maakte ik wel een klein onderzoekje naar passende gezichten voor mijn plantje. En verder zocht ik ook naar een kleiner plantje of voorwerp en besloot er een eierdop van te maken. Bij het vormen van het hoofdje heb ik ook onderzoek gedaan naar mijn eigen hoofd. Echt heel veel in de spiegel gekeken. Wanneer ik later hoofdjes zou willen tekenen, denk ik dat ik eerst nog het eierdopje zou onderzoeken naar een bepaald perspectief of uitzicht of zo. Ongeveer een maand geleden heb ik mijn pa kunnen overtuigen van de rest van mijn haar weg te halen met de tondeuse. Het was wel fijn, want we hebben dat in een gezin gedaan. En mijn moeder speelde toen cameraman. En later heb ik, zoals mijn alopecia en de quarantaine als inspiratie gebruikt voor een eindfilmpje. Voor het Keiter-project. Deze kunnen jullie trouwens op de YouTube-kanaal van Illustratie terugvinden. Na de gebeurtenis vond ik mezelf nog meer lijkend op een eitje. Dit is iets dat in mijn kindertijd wel vaker gezegd werd. Dus ik besloot er een kleine serie van te maken. Een leeg eitje, een behaard eitje, gemarkeerd eitje, geschoren eitje, afgesloten eitje, openkrakend eitje en opgebroken eitje. De personificatie van mezelf als een eitje heb ik ook in een stilleven gebruikt. Dit is dan in de context van quarantainetijd en met een link op de zachte en fragiele schild van het voorwerp. Heel graag wil ik deze zomer eindelijk starten aan mijn avocado zien. Het is ondertussen al over een jaar
dat ik mijn eerste pietje plantte en experimenteerde met een 20 à 30-tal pietjes. Dat is een opdracht dat ik ondertussen al een paar maanden telkens weer opschuif. Maar dit is dus misschien het perfecte moment om eraan te beginnen. De opdracht zou ik aan de hand van dit jaars feedback kunnen uitvoeren. Onder andere het beheren van witte ruimte en losse uitwerkingen. Ik moet ook een manier vinden om los te komen van mijn frustraties. Een competentie die ik misschien wel heb, is het telkens voorttrekken van ideeën, door associaties te maken. In een evaluatie schreef ik het zo. Mijn proces is voor mijn gevoel zo vloeiend verlopen als het uitlopen van een labyrint. Ik startte met een associatie, dan een idee, een eerste uitwerking, terug een beter idee van de eerste verwerking en een tweede.